En ik denk dat ik nog één keer ga trouwen. Goedemorgen. Ja, dat is die. Hallo, hallo. Welkom terug. Vind je van mijn nieuwe stilo? Oh, ik dacht dat het een Mitella was. Het is hartstikke handig. Ga je ook nog doen, Max? Dat is ironisch bedoeld. Net als dat je zeemans shirt draagt, weet je wel? Oh ja. Dit is toch hip? Ja, dit, als je dit aan hebt, dan heb ik het helemaal gemaakt. Dit hoort een beetje bij. Ik heb het ook thuis. Ja. Ja. Je lijkt echt op zo'n toerist. Nou, nee, dan had ik hem hier zo, maar dan nu heb ik hem gewoon hier zo. Zo'n Aziat die in Amsterdam voor het eerst op vakantie is. Jongen, je was in jouw tijd. Dit is gewoon als je drugs dealt of gewoon hip bent. Eén van tweeën. Maar er hoort ook bij dat je je broek helemaal gaat opstropen. Dus ja. Dat moet je niet ook doen als je het helemaal af wil maken. Oh shit, oh, dat, wat jij ook hebt gedaan. Ja, ik doe het ook altijd. Carmen vindt rock en roll altijd hip, dus ja. Fijn dat je er weer bent. Ruud? Ik wilde even mijn fanny pack laten zien, maar jij hebt echt helemaal weer een transformatie hier ondergaan. Ook zo'n strak broekje? Hoezo? Een strak broekje? Die heb ik altijd aan. Ik heb alleen een normale schoenen waarmee ik kan trouwen. Bij wijze van spreken. Waar zijn je vorige kleren? Die zijn ingenomen. Ingenomen? Door de modepolitie. Dat verandert altijd heel veel als je op vakantie gaat. Kijk. We hebben namelijk nieuwe roerstaafjes. Och, jemenee. Maar moet je dat eens bekijken? Hè? Wat is dat? Nou, ik weet niet, maar het heeft heel erg veel les van een zwangerschapstest die je dan in je koffie moet steken, vind je niet? En als je dan bruin kleurt, dan is het niks. Moet je hem nog vouwen? Nou, ik weet niet, ik dacht eerst... Jawel! Je moet het eruit drukken. Ja, nee. Kijk dit, zie? Nee, zo joh. Moet het. Daarom zitten nee, die gleufjes er. Daar geloof ik niks van, wat dat de bedoeling is. Nee. Maar wat vind jij van mijn fanny pack? Ja, ik denk dat jij gewoon medicijnen draagt. Nou? Ja, dat denk ik. Ja, het zijn, inderdaad is het wel bedoeld voor mijn fanny pack. Maar weet je wat ik het treurige vind? Dat op jouw fanny pack Max staat. Oh. Hallo? CPR. Wie wil je hebben? Laat me bedrukt. Verder niet. Maar dit is ironisch bedoeld, hè? Net zoals dat je nou iets van zeeman aantrekt, dat je ook laat zien van dit is ironisch. Oh. Of ben ik nou op zo'n leeftijd ironie, dat je denkt... Met ironie is volgens mij de wet van ironie dat je niet hoeft uit te leggen. Dacht ik. Ik ga het toch voor. Hallo? Hi. Ja, dan spreek ik met Ruud. Ik zit op Studio 20. Oh, ja, ik weet niet, ik kom net binnenlopen, dus ik heb geen idee. Bij mij. Nou, ik ga wel kijken en dan weet ik je wel te vinden. Oké, okay. Doen we. Oké, okay, dank je, doei. Geen idee wie het was, geen idee wat hij wilde. Hé hey Tim, heb je wel eens dat je zo hard moet lachen, dat je dan net één klein druppeltje urine verliest? Zeg maar ja. Heb je dat wel eens? Ja. Ja, maar als ik nu ja zeg, ik weet dat het in die vlog komt van je. Zeg maar ja. Ja. Dat je heel hard moet lachen. Nou, ik heb iets voor je. Het is een inlegkruisje voor één druppeltje. Wat wordt jouw volgende fase? Je hebt me ooit uitgelegd, artiesten moeten zichzelf uitvinden, hè? Zoals David Bowie. Nou, dat doe jij dus ook steeds. Maar wat wordt nou de volgende stap? Totale verlichting. Ja? Ja. En ik denk dat ik nog één keer ga trouwen, had ik bedacht. Vouw even. Ja, maar ik heb dit net geprobeerd, dus lukt mij dat. Kijk, je kunt hier dus een beetje van die blauwe vloeistof op doen om te laten zien of het doorleeft. Niek, pas op, straks moet je een plasje doen. Ik zat vanochtend te denken, en de afgelopen week, ik ben wel toe aan de laatste sprint. Gek, hè? Mooi. Nou, dit wordt wel een radio.nl hoor, denk ik. Ja? Ja. Ik ben wel toe aan een vast wijf. Nee, dat is niet aardig. Nee. Ik ben wel toe aan een vast vriendinnetje of een iemand waar ik het echt leuk mee hou. Ik heb alles al gedaan in mijn leven. Weet je? Pijn opgemaakt, vreemd gegaan. Nou, geef het allemaal maar een naam. En ik ben alleen nog nooit gelukkig geweest met iemand. Daar ben ik wel aan toe. Ik schrik me helemaal kapot. Zit hij helemaal zijn tasje te laten zien. Kijkt hij omhoog. Wat? Je ziet het nu toch? Kijk, zo was het. En nu is het zo.
Ik vind het ook weer leuk. Ja, hè? Absoluut. Nou. Moet je staan, zeg ik erbij. Maar ja, het is wel hartstikke leuk hoor, zonder baard. Mijn vrouw staat Mijn vrouw doet net alsof ze me nooit zo heeft gezien. Die zegt echt, nou echt, ik hoop dat het heel snel weer aangroeit. Vindt geen gezicht. Ze is met me getrouwd. Al heel lang, hè? Kind had. Bart. Ja, okay. Jij staat bekend als de Style God van Radio 2. Oh, baby. Ja, kijk dan toch, dit is toch gewoon werkelijk wel... Dit is in Drenthe helemaal de bom. Ja, in Drenthe wel, ja. Wat wil je? Wat vind je van mijn fanny pack? Oh my, wat zit daarin? Medicijnen. En die moet je altijd bijdragen? Nee, maar dit is hip. Je kunt hem ook om je buik en dan heb je hier nog ruimte voor het fototoestel, hè? Dat weet je. Nee, dit is hip. Is dit Geloof hip? Mij nou, ja. Waar is dit hip? Drugsgebruikers hebben het. Ja. En jonge mensen. Ja, en tot welke categorie behoor jij? Come on, jij bent een stijlgod, ik kan het aan. Nou, ik... Ben je serieus? Ja. Ik vind het jou wel leuker maken. Maar meer op een manier van, ja, hij is ook echt een type voor een buideltasje, nee. Of het is ironisch bedoeld. Ja, meestal dat we achter je rug om zo... Je lijkt nu weer op die man uit de jury. Bril, waar is je bril? Kan je eens tegen mij zeggen, laat die droom maar varen. Compleetje refreintje, alsjeblieft. Het is ijskoud, een wolken draaien door de... Ja, stop, maar ik heb het wel gehoord. Is dit je droom? Dit is mijn droom, ja. Laat die droom varen. Het zal je nooit lukken. Hé, hey, Silke. Kleed af, hè, zwart. Kleed heel erg af, zwart. Hallo. Heb je ook iets anders gezien op vakantie dan je wijnkelder? Dan de wijnkelder? Oh, dat is leuk, hè? Heb je mijn Insta-stories gezien? Ja, ja, ik heb zo'n leuke vakantie gehad. Wauw, dit uit jouw mond. Ja, ik schrik er zelf ook van. Knip eens met je vingers. Stijn, gaan we doen? We gaan naar het zwembad, want daar hou ik heel erg van. Van buiten zijn en in het water. Ik ben benieuwd hoe dat eruit ziet, Martijn in het zwembad. Oh, moet ik dan ook in het water? Heb je zwembroek niet aan? Nee, maakt niet uit. Oké, okay. Gewoon skinny dipping. Wow! Wauw. Dank u. Straks is het gewoon heel spectaculair hoor, als je het terugziet. Je kent me. Mooi fragmentje, hè? Oh, prachtig. Ja. Maar meer heb je natuurlijk niet kunnen doen, toch? Nee, ik heb bijna geen vlog gemaakt. Je was alleen maar dronken, toch? Ja, misschien. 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 Oké. Okay. Nou, nu Rob weer aan het werk, dat moet ik ook. Nog maar, één fragmentje dan. En als je die even naar binnen schijnt, wat denk je dan? Als je dit tafereel ziet. Zo met een doodskist. Dus je erin gaan liggen. Dat vraag je aan mij, dus je erin gaan liggen. Geef die trekker maar even, geef me even. Ah, kom op, doe ook alles voor de vlog. Maar daar kom ik nooit meer uit. Ja, maar is voor ons wel leuk. Oh, oh mijn dook, echt werkelijk vuile. Oh. Jij sprak ook. Ja, want ik had vanmiddag even open. Ja. Ik had toch een Instagram, maar ik denk je bent boos of zo. Hoezo? Ik had alle lege snoeppotten gefilmd en erbij gezet, je wordt gemist, Martijn. Heb ik helemaal gemist. Oh, nou ja, want je reageert geen like, niet allemaal likes en zo. Nog nooit zoveel likes gehad, behalve van jou. Dacht ik, oh, je bent boos. Helemaal niet. En het stomme was dat ik dus de hoek om kwam. En toen zag ik dat er weer een pot was gevuld. En toen zei ik, oh, Martijn is er weer. En je bent er ook. Maar goed, de pot is nu weer leeg, zo te zien. Ja, echt elk moment dat je denkt, er komt wat aardigs. Dan schatje. Hallo. Wil jij ook een tasje? Nee. Hoe vind je dat er staat? Wees maar eerlijk. Niet. Serieus? Ja. Schaam je een beetje? Ja.